Ja joh. Heel oud vliegtuig.
nu moeten we... Ja, dan staan, geef een seintje. Naar die groene rijden! 6 keer. Ik kom er meteen bij je. Dank je dat dit stopt op het moment dat die staat. Als daar sla je op. Daar laatste ja, ik kom zo wel. Voor de camera je nog af.